Wanneer is dat met pensioen dan? Ik ga nooit met pensioen. Nee, mijn leven begint pas. Elke dag begint het leven. Opnieuw. Hier zijn we weer met onze chameleonboot. Hielke, Griekse, wakker worden. En een zeekakkeloers. Liedje verwennen in te hennen. Naast die balk op zijn kop, jongen daar. Hoi. Die hebben dat te doen. Kom op. Hey, goeiemiddag, Jimmy Rek. Ja, waar gaan we hier? Nou, Klaas, de man van achter de chameleon steert. Of voor de chameleon steert, weet ik net. Maar ik dacht, een protte hier in het warm. Oh, daar is de open haard ook maar om. Goeiemorgen. Die band treft het maar. Wat hebben we dus voor de band voor Joert? Mag je los voor? Ja, ik ben niet van wachten, ik ben van Power. Power op en jouwen. We gaan nu hoi. Wat we dat doen. En het is de mooiste hier is dat in de vakantietijd dat de Friesen die gaan allemaal naar Frankrijk en Duitsland en Spanje en de mensen van die kant komen deze kant uit. Dus dan heeft eigenlijk een vakantiegevoel in die eigen dorp. Wat lijkt hè? Dat is de vin van de vis. Hé, een zeekakkeloers. Zo'n grote vis met zo'n bek. Dat is toch een tasje. Nou, dit heeft vaker niet. Nou, we pielen maar wat om hier. Nou, we zijn op het eiland van de chameleon. En dat houdt in dat de kinderen naast allemaal kunnen spelen hier. Dan heb je hier 3 moerassen, hebben we hier 4 lieppen, touwspringen in het water. Je kan fietsband slingeren. Maar ze gaan nu eerst, krijgen ze eten geloof ik. Dus ja, die mensen zitten van het eten in elkaar. Ze zijn in de bus gestapt, gegeten. Ze moeten plassen en poepen. En dan gaan ze weer aan het eiland weer eten. Dat zie je dan voor je. Dat is, ja, kan het ook niet helpen. En dan hoop ik dat er nog een uurtje overblijft dat ze wat doen kunnen nog. Want dan kunnen ze dat verteren, dit eten en dat drinken en die smatties. Ja, oeh. En ze vindt het ook nog leuk. Ze dansen ook nog op elkaar van de wal van, oh wat hebben we het leuk dieren. Nou, mensen zal wel net blied werden met zwarte uurtjes straks.